Welkom bij het laatste hoofdstuk dat we gaan behandelen dit schooljaar. Dit is thema 12, waarin dat we onderzoeken waar dat radioactieve stoffen effectief voor gebruikt kunnen worden. Want dat zijn gevaarlijke stoffen, daar moet je zeker mee uitkijken. Die zijn ook wel echt enorm nuttig, vaak in toepassingen waar dat je misschien nog niet aan gedacht hebt. We gaan ons eerst focussen wel op het gevaar dat erbij zit en welke de gevolgen kunnen zijn voor mensen. En om dat te doen, moeten we eerst even gaan kijken wat de invloed is van zo'n ioniserende straling op mens en milieu. Wat doet dit eigenlijk met je lichaam? Wel, we gaan ons eerst beginnen met wat is een ioniserende straling? Wel, een ioniserende straling is in principe een straling die in staat is om ionen te gaan vormen doordat ze elektronen uit de baan slaan van bepaalde moleculen. Dat kan zeker voor bepaalde moleculen in ons lichaam zware gevolgen hebben. Die kunnen namelijk heel veel schade aanrichten aan weefsels. Maar we moeten daar ook wel een kanttekening bij maken, in die zin dat in principe is alles rondom ons radioactief. Dus niet blootgesteld worden aan ioniserende straling is gewoon onmogelijk. Is te zeggen, als je gaat kijken naar de totale blootstelling van mensen die dat ze hebben, hier staat al een goede 7% ervan, is afkomstig van gewoon het heelal, de kosmische straling die op ons afkomt. Als je gaat kijken naar radon, een stof die heel veel voorkomt in onze huizen en in de buurt van gesteenten en dergelijke, het is gewoon niet te vermijden. We proberen er echter voor te zorgen dat de kunstmatige, de niet-natuurlijke materialen, of beter gezegd blootstellingen, zo beperkt mogelijk blijven. Als je naar het totaalplaatje gaat kijken van wat je als aan straling wordt blootgesteld, is dat slechts 1% het gevolg van kernenergie en militaire toepassingen en dergelijke. Terwijl het grootste deel waar dat mensen aan blootgesteld worden, juist nuttige medische toepassingen blijken te zijn. We moeten er wel mee opletten dus dat die ook nuttige toepassingen niet te groot worden in vergelijking met de rest. Ja. Nu, ze leggen hier nog eens een keertje uit welke die verschillende delen zijn. Dat laat ik aan jullie aan om eens een keertje te lezen welke dat die juist zijn. En wij gaan ons straks toespitsen op welke zijn nu de toepassingen waardoor je dus aan meer radioactiviteit blootgesteld wordt dan dat je misschien gewoon in het dagdagelijkse leven al zou zijn. Nu, wat is die invloed op het levende wezen? Wel, die ioniserende straling, zoals we gezegd hebben, kunnen dus ionen doen ontstaan en die kunnen de werking van al uw cellen gaan beïnvloeden. Als je echt heel lang heel veel straling incasseert in een bepaald punt, dan kan het zijn dat je een volledig afsterven krijgt van al je lichaamscellen. Sneller dan dat het lichaam ze eigenlijk kan aanmaken. En dat kan ernstige gevolgen hebben voor je totale systeem. Cellen gaan daarbij afsterven. Je kan ook de pech hebben dat daar mutaties beginnen te ontstaan in het genetisch materiaal, omdat juist die DNA-moleculen effectief gaan veranderen. En een van de meest gevaarlijke daarvan is dat deel van je genetisch materiaal dat instaat voor celdeling. Het is heel normaal dat er in je lichaam constant cellen afsterven. Ik zal zelfs meer zeggen, jij moet constant eten en andere voedingsstoffen opnemen om die cellen terug heraan te vullen in je lichaam. Dat is een normaal proces. Het is pas wanneer dat proces effectief op hol begint te slaan, doordat er schade aankomt aan het communicatiesysteem tussen de cellen onderling, om te zeggen van kijk, je mag stoppen met delen, dat dit tot een ongecontroleerde celgroei kan leiden. En dat wordt ook wel eens kanker genoemd natuurlijk. Anderzijds, als je eenmaal van die kankercel hebt, dan kan straling, die ioniserende straling, effectief ook gebruikt worden om die kankercellen dan heel gericht te gaan vernietigen, zonder dat er per se een operatie aan te pas moet komen, de zogenaamde radiotherapie bij die dingen. Dus die kunnen ook nuttig zijn, die stralingen. Nu, om in te schatten of iets gevaarlijk is of niet, gaan we eigenlijk met 3 nieuwe dosissen moeten werken voor te zien van hoe sterk zijn die stralingen om ervan uit te gaan.
één eenheid rond radioactiviteit waar we al een keertje tegenkomen. Dat was de becquerel in het vorige hoofdstuk. Dat was eigenlijk het aantal kernsplitsingen dat er per seconde ging voorkomen in een bepaalde stof. Nu, om u een beeld te geven. Is dat bij de activiteit van oceaanwater is 12 becquerel per liter. Dus in 1 liter zullen 12 kernen uiteenvallen per seconde van nature uit. Bij een menselijk lichaam is dat 10 keer zoveel. Tot 120 becquerel per kilogram die aanwezig is. En een gemiddelde mens, dus eentje dat een 80-tal kilo is, dus ongeveer 8500 becquerel. Dus je bent zelf een radioactieve bron. Je kan jezelf niet vermijden natuurlijk, hè, in dat verhaal. Nu, de biologische schade die dat je kan opnemen, dat ga je moeten uitdrukken in een stralingsdosis die dat je krijgt. En wat is die stralingsdosis? Ja, die houdt rekening met 1. Hoeveel kilogram weefsel werd er blootgesteld? En aan hoeveel energie werd die blootgesteld? Dus de dosis die je krijgt, is de hoeveelheid joule die je incasseert per kilogram massa, zoals hier staat. Dat geeft een nieuwe eenheid weer, de gray. Daarin wordt de stralingsdosis, joule per kilogram, uitgedrukt. Nu, straling is niet zomaar onder elke omstandigheden hetzelfde. Dus is de meest grove inschatting van dosis die je kan hebben. Je kan dat gaan verfijnen door een equivalente dosis te gaan nemen. En wat doet dat? Dat begint rekening te houden met het type straling waaraan je blootgesteld wordt. Alpha-straling is bijvoorbeeld veel meer of veel schadelijker dan beta-min- of gamma-straling. En daarom gaan ze, als er alpha-straling aan te pas komt, 20 keer meer waarde hechten aan de joule daarvan, de joule per kilogram, dan bij een beta-min of een gamma-straling. En dan, dan spreekt men van de equivalente dosis, HEQ. Dus dat is eigenlijk hetzelfde als die stralingsdosis, maar dan wel rekening gehouden met, van ja, maar als het alpha-straling is waar je aan blootgesteld werd, dan is dat wel 20 keer erger dan de andere straling. Dus daar komt eigenlijk een extra stralingsweging, een factor, bij te kijken. Ja. Die eenheid waarin dat wordt uitgedrukt, is dus eigenlijk nog altijd joule per kilogram. Maar in deze context spreekt men over de sievert als eenheid, bij die equivalente dosis. Nu, om je een idee te geven van hoeveel dat je er zo krijgt, beroepshalve willen ze dat de personen in België maximaal 20 millisievert per jaar extra oplopen. Dus stel dat je beroepshalve vaak in contact komt met radioactieve stoffen, dan gaan ze daar heel erg op moeten letten. Van, kijk, die mogen niet aan meer straling dan een totaal van 20 millisievert op een jaar oplopen. En de soort van activiteit die dat je daarbij uitvoert, heeft dan een grote impact op. Bijvoorbeeld, als je hier een aantal medische ingrepen wilt doen, waar ze radioactieve stoffen gebruiken als markers om onderzoek te doen, kan dat goed zijn dat je er eigenlijk al direct aan zit, aan die hoeveelheid, met gewoon 1 medische ingreep. Bijvoorbeeld een röntgenfoto nemen, dat doen ze niet zomaar. Er is een campagne, denk ik, ooit rondgestart. Toch zeker in Nederland, want medische beelden zijn geen kiekjes. Dus neem ze niet zomaar voor je plezier. Ze kunnen effectief gevaarlijk zijn. Dus niet dat je deze tabel moet van buiten kennen of iets dergelijks, maar het geeft toch een beeld van hoe wordt dat nu bepaald. Ja. En een aantal effecten die dat daar mogelijk bij hebben, de meest acute effecten, dus de meest direct in het oog springende, die dat daarbij komen. Dit gaat over volledige sieverts trouwens. Hè. Dus als je hier ergens 200 van die millisievert oploopt, dan ga je al direct een terugslag zien in je aantal witte bloedlichaampjes, met alle gevolgen van dien voor je immuniteitssysteem. Terwijl als dat 1 of 2 wordt, ja, dan begin je echt gewoon stralingsziek te worden. Hè. Met sterftekans zowel 100 of vrijwel 100% vanaf dat je 4 sievert geïncasseerd hebt in een korte tijd.
Dat is ja, heel erg natuurlijk. Hè. Dus daar, maar dit zijn echt heel grote hoeveelheden. Hoor. Nu, zoals ze hier ook al zeggen, je gaat geconfronteerd worden met een hoeveelheid natuurlijke achtergrondstraling in je dagdagelijkse leven. Zo gaat elke Belg ongeveer 2,5 millisievert per jaar incasseren, gewoon door natuurlijke achtergrondstraling, die dat je niet kan vermijden. Dus als ze zeggen van beroepshalve mag je maximum 20 millisievert per jaar oplopen, dan wil dat zeggen niet meer dan 10 keer dan wat normaal is gedurende een jaar. Ja? En om een beeld te geven, sommige van die technici die zijn daar aan 20 keer die hoeveelheid millisievert per uur blootgesteld in die heel korte periode. Ja, het is vrij logisch dat er veel van hen dat daar ja, ernstig gevolgen aan hebben overgenomen of overgehouden. Nu, de laatste soort dosis die we bespreken is de effectieve dosis. De equivalente dosis hield rekening met het soort van straling. De effectieve dosis gaat ook nog eens rekening houden met het orgaan of het weefsel dat daaraan blootgesteld is. Niet elk weefsel is even vatbaar voor straling. Dus dan komt daar nog eens een tweede weegfactor bij, namelijk die weegfactor voor bepaalde weefsels die dat extra gevoelig zijn voor die delen. Hier bijvoorbeeld het voortplantingsorgaan, die zijn extra gevoelig, want ja, als je daar mutaties begint op te lopen, dat kan ernstige gevolgen hebben voor je nageslacht natuurlijk, dat erbij zit. Dus die gaan het eigenlijk zo wat opsplitsen in dat geheel. Incasseer je alles tegelijkertijd, ja, dan kom je natuurlijk uit op nog factor 1 in heel dat gegeven. Dus dat is de meest gedetailleerde vorm van dosisuitdrukking op vlak van straling die dat erbij zit. Nu, een laatste puntje dat ik nog in dit videofilmpje wil bijkrijgen, is de verwerking van nucleair afval, wanneer we dat gaan bekijken. Heel wat activiteiten die creëren nucleair afval, en dat nucleair afval heeft allemaal een bepaalde halveringstijd. In de regel moet je ervan uitgaan dat als je 10 keer je halfwaardetijd, je halveringstijd hebt overschreden, dat de stof dan niet meer als radioactief beschouwd moet worden. Bij dat jodium-123 bijvoorbeeld, die gebruikt wordt in de geneeskunde, is dat geen probleem. Na 130 uren is daar het grootste deel van vervallen en gaat dat niet echt opvallender zijn dan de achtergrondstraling. Als we verder gaan kijken, 740 dagen, ja, dat wordt al wel 2 jaar en dergelijke. Deze, dat is 50 jaar, 300 jaar. Ja, deze die zie je niet meer in één enkele levenstijd niet nucleair worden of niet radioactief meer worden. Dus je moet daar dat gaan opsplitsen in laag- en middelactief kortlevend afval. Dat is met andere woorden halveringstijden kleiner dan 30 jaar. En die kunnen we eigenlijk vrij vlot behandelen en apart houden. Dat is niet echt het grootste probleem. Het zijn die lange die langlevende afval, dat is het grote vraagstuk waarover zich nu nog aan het buigen zijn op politiek vlak. Die indeling die wou ik toch nog maar eventjes meegeven, want we gaan in het volgende filmpje een hoop gebruik zien van radioactief materiaal en wanneer dat gebruikt wordt, moet het natuurlijk ook nog verwerkt worden. Tot dan!